Sipje Tichelaar, goedemorgen. Goedemorgen. Door wie zelfs actief als reetriedster en haast bij Atje Keulen-Deelstra in het team zitten. Een vrouw met een bijzondere carrière. Ja, ik denk dat het echt een super sportvrouw weer. Zij die ontzettend goed. In 1970 werd ze al wereldkampioen en later in 22 nog een keer, in 23 en in 24. En ja, zij die gewoon een topper. Iedereen koer haar. En het aardige weer, ze weer natuurlijk boerin. Ze was topsporter, sportvrouw. Maar later bleef ze ik weer boerin. Als ze dan weer rondkwam van al die wedstrijden zo'n seizoen lang, dan wie ze weer gewoon boerin. En dan woe ze het laatste melken en lekker op het hiem ondergang. En zij is eigenlijk altijd beun in het dat ik haar mooi maak, ze kon de knop omdraaien. Ze weer thuis aan het werk, maar de baan op het stuit dat we op trainingskamp gingen. Dan draaide ze de knop om en dan weer ze een topsporter. En dan richtte ze haar helemaal op de wedstrijden. En dat was echt geweldig om dat te zien en om dat mooi te zien.